Goedemorgen allemaal, wat fijn om jullie allemaal terug te zien. We gaan er weer een lok op geven, we gaan weer wat liedjes zingen. Doe gerust mee, kom zoals je bent. En dat is voor God genoeg. Salvation, tearing through the dead of night. See the kingdom burst into color at the speed of light. Freedom, shaking up the atmosphere as the shadows fade into nothing as the day appears. Beyond the skies above, love reaching out for us, the everlasting one, Jesus our God. Oh, we look to the sun, set our eyes on our Savior, see the image of love, sing His praises forever. Oh, we look to the sun. Creation, waking up to kingdom come. See the hope of heaven shining like the rising sun. Now forever, lifted up from death to life. There's no fear in love and no darkness in His endless light. Beyond the skies above, love reaching out for us, the everlasting one, Jesus our God. Oh, we look to the sun, set our eyes on our Savior, see the image of love, sing His praises forever. Oh, we look to the sun. Oh, we look to the sun. Beyond the skies above, love reaching out for us, the everlasting one, Jesus our God. Come on. Beyond the skies above, love reaching out for us, the everlasting one, Jesus our God. Oh, we look to the sun. Oh, we look to the sun. Oh, we look to the sun, set our eyes on our Savior, see the image of love, sing His praises forever. Oh, we look to the sun. Oh, we look to the sun. Just the way you are, gloating glory, maker of the stars, King of heaven, sacrifice for all. I wanna see you just the way you are. Sin is broken, purchased by your blood.
Lamb of God, who takes away the cares of the world. Behold, behold the Lamb who's seated on the throne. He reigns in majesty. His love won't fade, His mercies never fail. He reigns in majesty. I wanna see you just the way you are. Sin is broken, purchased by your blood. Lamb of God, who takes away the cares of the world. Behold, behold the Lamb who's seated on the throne. He reigns in majesty. His love won't fade, His mercies never fail. He reigns in majesty. The highest praise unto you alone. With one voice we sing. Behold the Lamb who's seated on the throne. He reigns in majesty. His love won't fade, His mercies never fail. He reigns in majesty. Come on. Behold the Lamb who's seated on the throne. He reigns in majesty. His love won't fade, His mercies never fail. He reigns in majesty. Child of God, I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Come on. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear.
He brought me in, oh His love for me, oh His love for me. Who the Son sets free, oh is free indeed. I'm a child of God, yes I am. Free at last He has ransomed me, His grace runs deep. While I was a slave to sin, Jesus died for me. Yes, He died for me. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God, yes I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. Oh, I am who you say I am. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God, yes I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God, yes I am. Wij kinderen, wat zalig toch? Wauw, dank u Heer dat wij uw kinderen mogen zijn. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. Oh, I am who you say I am. Yes, I am who you say I am. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God, yes I am. Kom aan, Leuven.
Hij is een goede God, hij is al onze lofprijs waard. Vader, we prijzen u, u bent hier vandaag, u bent goed. We kijken naar de bergen, waar komt hulp vandaan? Onze hulp komt van u, zoals er in de psalm staat. Vader, u bent goed, u bent trouw, we vertrouwen u, we eren u. Uw naam is de hoogste. Wat we ook meemaken, boven omstandigheden, boven problemen, boven situaties, uw naam is hoger. En u staat boven alle situaties. U houdt van ons, u zorgt voor ons. Prijs uw naam, ook deze ochtend. In Jezus' naam. Amen, amen. Hey, welkom iedereen. Ook als je online kijkt. Super dikke welkom. Tof dat je erbij bent. Het is een speciale zondag deze week. We starten met 21 dagen van gebed. Het is een goede zondag gekomen om er te zijn. 21 dagen van gebed. 3 weken dat we willen focussen op gebed en vasten. En iedereen kan hier een deel van zijn. Iedereen heeft hier een stap in te nemen. Eerst en vooral hebben we een gebedskalender die we gemaakt hebben. Die krijg je straks aan de uitgang. Voor elke dag is er een onderwerp dat we willen voor gaan bidden. En voor elke week is er een soort thema. En ik heb het vers al gelezen, maar deze week gaat het over: ik kijk naar de bergen. Waar komt mijn hulp vandaan? We geloven dat er een God is die bij ons is. Elke dag, in de kleine dingen, in de grote dingen, dat hij voor ons zorgt. Dat is wat we geloven. En je kan die kalender nemen en mee bidden. Zelf echt een stap nemen. Ik hoop dat je groeit in bidden en vasten. Dat je dichter bij God komt deze periode. Als kerk en individueel. Dus neem echt een stap. Het wordt een zotte periode waarin God gaat spreken. We geloven dat God ook vandaag nog spreekt. Door zijn woord heen, door anderen heen, door zijn Heilige Geest heen. En dat is waar we gaan op focussen deze 21 dagen. Ik was in Mattheüs aan het lezen en daar staat een zotte preek van Jezus. Ik weet niet of je dat weet. De zotste preek die ooit gepreekt is. En zijn thema was in die preek: hoe ziet dat nieuwe leven er nu uit? Jezus heeft een nieuw leven, een koninkrijk komen inluiden hier op aarde. En dat is waar wij als kerk deel van zijn. En hij zet een aantal pijlers neer. En 2 van die pijlers zijn bidden en vasten. 2 van die merkers, van die mijlpalen, van die, hoe moet je het zeggen, disciplines die hij meegeeft, zijn bidden en vasten. Dat is super belangrijk dat we dat doen. En daarmee dat we dat doen als kerk, dat we dat een plaats willen geven in ons midden. Dus bid zeker mee. We hebben elke maandagavond staat in het boekje, open gebedsavond. Iedereen is welkom om mee te bidden voor de noden in onze kerk, de noden in onze stad, de noden in ons land. En dat we God geloven dat hij nog meer doet in onze kerk, in onze stad, in ons land. En iedereen is welkom op maandagavond. En donderdagavond hebben we deze week een gebedswandeling door Leuven. Dat we gaan bidden voor onze mooie stad, Leuven. Ik heb gisteren de stad laten zien. Ik ben altijd trots om onze mooie stad te laten zien, ons mooi Leuven. En we gaan voor Leuven bidden donderdag. Dus donderdag op het Ladeuzeplein om 8 uur komen we daar samen om voor de stad te bidden. Dus maandag en donderdag staat allemaal in het boekje, kan je allemaal terugvinden. En dan gaan we nog een stap nemen als kerk. Nog een stap in gebed. Die kaartjes, die staat hier op het scherm. Die vind je aan de inkom en aan de uitgang vanaf nu bij de koffie. We willen nog beter voor jou gaan bidden als kerk. We willen nog beter gaan opvolgen. Wat speelt er in ons midden als kerk? En we willen voor jou nog meer gaan zorgen, nog meer rechtstreeks gaan kunnen bidden. En daarom deze kaartjes. Dit is niet zomaar iets om leuk te doen of een kaartje om nog meer te doen te hebben. Nee, dit is echt om nog meer een stap te zetten in gebed als kerk. Jij kan op dit kaartje op de achterkant een gebedsnood invullen of een dankpunt. Iets waar je God dankbaar voor bent, iets wat God gedaan heeft voor jou in jouw leven, een doorbraak die je hebt gezien of gewoon dat je God dankbaar bent voor wie hij is. Of een nood. Een nood die jij in je leven hebt, iets waar jij op dit moment mee worstelt. En dan willen we graag met jou danken, God met jou prijzen en willen jou naast jou staan in gebed en voor jou zorgen. En wat er met die kaartjes gebeurt is dat we elke maandagavond gaat er een toegewijd team voor die noden bidden. Dat is niet zo, wordt niet zomaar ingevuld, daar wordt effectief iets mee gedaan. Op een discrete manier gaat een team voor die noden bidden. En vanaf volgende week zullen we dat ook een plaats geven in de dienst. Opnieuw op een discrete manier, maar dat we samen als kerk hier op zondag ook dat een plaats geven. Dat we bidden voor die noden, dat we God danken voor wat hij in ons midden aan het doen is. Dus je kunt die invullen
voor de dienst, aan de deur stonden ze daar en straks zullen ze staan. En iemand van het gebedsteam zal daarbij staan om jou te helpen, om daarop voor jou te bidden en om te kijken wat we voor jou kunnen doen. Dus dit is een mooie volgende stap. We willen uitstappen in gebed als kerk, onze volgende stap zetten. En daar hoort dit bij. Right, wat is er nog te doen in onze kerk? We starten met onze connectgroepen. Ik zeg dat vaak, maar we zijn een relationele kerk. Alles hier is gebouwd op relaties, connecties met elkaar. Ik denk na 2 jaar COVID dat iedereen begrijpt dat dat essentieel is en nodig is. En daarom starten we nu met een nieuwe connectgroep. Connectgroepen doen samen het leven, bidden voor elkaar, bemoedigen elkaar. Komen om de 2 weken samen. En als jij nog niet in een connectgroep zit en je hebt zin om aan te sluiten bij een groep mensen die naast jou staan, vriendschappen te bouwen in die groep, dan is dit iets voor jou. Spreek mij aan, spreek iemand van het team aan. En dan helpen we je verder om een groep te vinden waarmee jij samen het leven kan doen en waarin er voor jou gezorgd wordt. 19 september beginnen we met de connectgroepen in die week. Wordt weer een mooi connectgroepseizoen waarin we samen kunnen groeien op pad naar meer van Hem in ons leven door elkaar heen in gemeenschap. En dan hebben we een heel speciale gastspreker vandaag. Ik heb hem al vernoemd. We hebben Ed vandaag. Ed is iemand die betrokken was bij het overgangsproces. Bij het overgangsproces, we hebben Desmond in juni hier gehad. En ze hebben met 2 eigenlijk de kerk door die periode geleid op een fenomenale wijze. En wij hebben heel veel gesprekken met hen gehad. Ze zijn een zegen voor ons geweest en een zegen voor ons als kerk. Dat we die doorstart hebben kunnen maken. En het is een ongelooflijk wijs man naar wie ik opkijk. Iemand met heel veel ervaring, maar iemand met een hart voor God en een hart voor mensen. En ik ben enorm blij dat hij vandaag ons gaat toespreken. Hier vandaag wordt echt een mooi woord. Ik kijk er naar uit. Een woord in dit seizoen voor ons hier. En God gaat door hem heen spreken. Maar we gaan eerst kijken wat er allemaal te doen is in het leven van onze kerk. En dan vliegen we erin met Ed. In order for a leader to love, that leader must be objective with you. Otherwise, he cannot truly love. But here's the key to every drought: don't give up. But the truth of the matter is, you only have grace for today. You see, the children of Israel, when they were out in the wilderness, God didn't give them manna for 2 weeks. He only gave them manna for 1 day. The reason why is He wanted them to trust Him. De Heer Jezus is jouw leider en Hij leert ons leiderschap. Hij trainde 12 discipelen, Paulus trainde zijn Timotheüssen en zijn Titussen enzovoort. Leiderschap is een zegen van de Heer. All right, good morning. Goedemorgen iedereen.
How are you? Hoe gaat het? Good to finally be here. Goed om hier te zijn. This is my third attempt, Dit is mijn derde poging and finally it has happened. en eindelijk ben ik hier. Het is gebeurd. So, some of you I know from online, Sommige ken ik van online, different Zoom van meetings, Zoom-vergaderingen. and I must say, Lawrence, that you are better looking in real En ik life zeg jullie zien er beter uit in het echt dan op Zoom. than on Zoom. So, anyway, it's good to be here. Het is goed om hier te zijn. And see that church has not just survived this time, but really begun to move forwards. En het is goed om te zien dat de kerk niet gewoon overleefd heeft, maar ook vooruit is gegaan. So this is actually the first time that I've got to hug these two, touch these two, Dit is de eerste keer dat hij ons geknuffeld heeft en ontmoet heeft in het echt. rather than just put a hand on a screen. In plaats van gewoon een hand op het scherm te zetten. So I wonder if you realize, Ik hoop dat je beseft, some of you do, sommigen doen dat, Sam does, Sam does. snapt het. But I wonder if you realize that you're actually part of a miracle. Dat je echt deel bent van een wonder. You're actually part of a God story. We zijn echt deel van een wonder. But the thing that I've learned around miracles, Maar hetgeen ik heb geleerd rond wonderen, that miracles are often wrapped up in processes. mirakelswonderen zijn vaak verpakt in processen. And so it's really only when we look back En het is alleen als we terugkijken that we can see that God is at work. dat we kunnen zien dat God aan het werk is. So there's something beautiful going on Dus er is iets right in moois your midst. aan de hand, aan het werk hier in ons It's midden. just wrapped up in a lot of process Het is gewoon verpakt in heel veel processen and a lot of work. en heel veel werk. And therefore it doesn't always seem so spectacular. En daarom lijkt het niet altijd zo spectaculair. I want to bring a thought to you today, a very simple one. Ik wil een gedachte brengen, een heel simpele vandaag. And it's this. A lot of life happens in between. Veel leven gebeurt in de tussentijd. We'll get to it in a minute. We komen er zelfs bij. One of the things I enjoy doing Een van de dingen waar ik van geniet, when I meet someone new wanneer ik iemand nieuw ontmoet, in our church, it's called Church Alive. in onze kerk, hun kerk heet Alive. If I have the opportunity, Als ik de mogelijkheid heb, I like to ask them, tell me a story. dan vraag ik vaak, vertel me een verhaal. Where are you from? Waar ben je van? Waar kom je vandaan? What do you do? Wat doe je? What's been your faith journey? Wat is je geloofsreis? What was the tipping point in your life when you began to get serious with God? Wat was dat ene moment in je leven waar je serieus werd met God? If they come from another country, Als ze van een ander land komen, like Nigeria, zoals Nigeria, how did you get here? hoe ben je hier gekomen? What were some of the challenges? Wat waren de uitdagingen? And usually En gewoonlijk it's a mix is het een mengeling of laughter van leuke dingen and sometimes some tears. en soms tranen. Some highlights Hoogtepunten and lots of lowlights. en dieptepunten. But it's beautiful to hear. Maar het is mooi om te horen. And often when you look back, En vaak wanneer je terugkijkt, also on your faith journey, ook in je geloofsreis, with times that you struggled, de tijden waarin je worstelt, you had moments of breakthrough. daar had je momenten van doorbraak. Only as we look back and we see, wow, God was good. En alleen als we terugkijken zien we soms, wauw, God is goed. God was at work. God was aan het werk. God is gracious. God is genadig. So a lot of our life Dus een heel groot deel van ons leven happens in between. gebeurt in de tussentijd. We've started something, We zijn iets begonnen, but we haven't arrived at where we want to be. maar we zijn nog niet aangekomen waar we willen zijn. You know, you're planning a holiday Je plant een vakantie and you enjoy the thought, en je geniet van de gedachten, but you haven't yet arrived. maar je bent er nog niet. But we need to learn to enjoy the journey. Maar we moeten er leren om van het proces te It's genieten. something that we do with our kids often on a Saturday morning Dat is iets wat we vaak doen met onze kinderen op around zaterdagochtend. our breakfast table. Aan onze ontbijttafel. We catch up, We talking together, Ja, we praten samen. but also we remember Maar we herinneren ook. and we look forward to things that are coming. En we kijken vooruit uit naar dingen die But komen. so much of life is happening in between. Maar zoveel dingen van het leven gebeuren in And sometimes it's easy to enjoy the in-between and sometimes it's just hard work. En soms is het makkelijk om te genieten van de tussentijd, maar soms is het heel moeilijk ook. And that's why you and I really need to learn to handle in between. En daarom moeten we echt overweg kunnen met die tussentijd. If we think of the
classic Bible story of the people of Israel coming out of Egypt, Als we denken aan het klassieke Bijbelverhaal, het volk van Israël dat uit Egypte vertrekt. they come into the desert, Ze komen aan in de woestijn and this was a big in-between. en dit was een groot tussenseizoen. God had done something incredible. God had iets heel geweldig gedaan. They had a vision, God had a plan, Ze hadden een visie, God had een plan, but there was a lot of in-between maar er was een grote tussentijd that they needed to manage well. waar ze goed mee moesten omgaan. And so maybe some of you this morning En misschien sommigen van jullie vanochtend are very aware of the in-between. zijn heel bewust van dat tussenseizoen. In other words, you may feel stuck In andere woorden, je zit vast in a job, in your faith, in life. in een job, in je geloof, in het leven. And the way that God helps us En de to manier, get through en de manier waarop God ons helpt om daar doorheen te komen, is this discipline of giving thanks. is de discipline om dankbaar te zijn. You know, if you start to give thanks, your perspective changes. Als je start met dankbaar te zijn, dan verandert je perspectief. So in the midst of waiting, Dus in het midden van wachten, tijdens het wachten, in the midst of sometimes what feels like nothing, in die tijd alsof er niks lijkt te gebeuren. in the midst of silence, if you give thanks, you begin to see something. In het midden van stilte, als je dan dank uitspreekt, dankbaar bent, dan zie je iets gebeuren. One of my favorite stories in the Old Testament is the story of Abraham. Een van mijn favoriete verhalen in het Oude Testament is het verhaal And van God Abraham. speaks to him En God spreekt naar hem. and tells him to leave his family, leave his land and go on a journey. En God zegt tegen hem, verlaat je land, verlaat je familie en ga op pad. I will show you this place. Ik laat je een nieuwe plaats I zien. will bless you. Ik ga je zegenen. But he doesn't tell him about the challenges on the way. Maar hij vertelt niet over de uitdagingen die onderweg He komen. also doesn't tell him how long it's going to take. Hij vertelt hem ook niet hoe lang het zal duren. And so when God gave him a promise En wanneer God hem een belofte of gaf having a son, dat hij een zoon zou krijgen. for whatever reason God didn't tell him, you're going to have to wait. En voor welke reden dan ook, God vertelde hem niet dat hij ging moeten wachten. And in that story it was 25 years. En in dat verhaal was het 25 jaar. When I get an impression, if I get a word, Wanneer ik een indruk krijg of een woord, I'm thinking a week, dan denk ik 1 week, a month. een maand. I'm definitely not thinking years. Ik denk zeker niet aan jaren. And so that's a lot of in between. En dat is een heel grote tussentijd. That's a Heel lot lange of ordinary days tussentijd. Veel gewone dagen. where Abraham and Sarah got up, Waar Abraham en Sarah cleaned opstonden, the house, het huis went schoonmaakten, shopping, naar de winkel gingen, cooked their lunch. lunch maakten. So we have to be good at the ordinary Dus we moeten goed zijn in het gewone. if we're going to experience the extraordinary. Als we het buitengewone gaan willen beleven. Jesus says to his disciples one day, Jezus zegt tegen zijn discipelen, zijn come on volgelingen, guys, let's go to the other side. kom aan, we gaan naar de andere kant. He just doesn't mention that between here and there there's going to be a storm. Hij vertelt gewoon niet dat tussen hier en aan de overkant er een storm ligt op hun te wachten. I would have said to Jesus, it would have been better to tell the guys that the storm's coming. Ik zou tegen Jezus gezegd hebben, misschien had je moeten vertellen dat er een storm onderweg ging You komen. know, like today's going to be a really rough day, but I just want to encourage you, we will get there. Weet je, vandaag gaat een moeilijke dag zijn, maar ik bemoedig je, we gaan er geraken. But he doesn't say. Maar hij vertelt dat niet. But in that storm, Maar in die storm, in that in-between, in dat tussenseizoen, they experience God in a different way. ervaren ze God op een nieuwe manier. Op een So andere there's a manier. lot wrapped up in the in-between. Er zit heel veel ingepakt in die tussentijd. This is the place where you're changed. Dit is de plaats waar je This is the verandert. place where character is established. De plaats waar je karakter verandert. There's been lots of character that's been established here. Er is heel veel karakter dat gegrondvest Not wordt. only through the whole corona time, Niet alleen door heel de coronatijd, but through this transition that's happened. maar door heel deze But overgangsperiode. out of that time, gold comes. Maar uit die tijd komt er goud. It's where we experience God in a different way. Dat is waar we God op een andere manier gaan ervaren. But it can be a scary place. Maar het kan een enge plaats zijn. God gives Joseph a dream. God geeft Jozef een droom. He gives him a dream, but between the dream and the fulfillment, Maar tussen de droom en de vervulling van die droom there was a pit and a prison. was er een put en een gevangenis. So a lot of in between. Dus heel veel tussentijd. So I want to encourage you this morning just with this simple thought Dus ik wil je bemoedigen vanochtend met deze simpele gedachte. that life is not from highlight to highlight.
het leven niet van hoogtepunten naar You know, hoogtepunten that's gaat. what Instagram would want to sell Dat is us. wat Instagram jou probeert te verkopen. Have you ever seen from somebody that you're following, you know, this meal was epic. Heb je ooit gezien van iemand, wauw, deze maaltijd was episch. Really? Echt? Really? Echt? You know, sometimes we kind of take this on and we compare our lives. En soms laten we dat toe en we vergelijken ons leven. And we begin to think that our life is ordinary. En we beginnen te denken dat ons leven maar gewoon But is. there's a lot of God wrapped up in the ordinary. Maar er is heel veel God verpakt in het gewone. And so life is not highlight to highlight. Het leven is niet hoogtepunt naar hoogtepunt. It's not mountaintop. Het is niet de toppen van de Those are bergen. moments where we experience God, Dat zijn momenten waar we God ervaren, where we encounter God, waar we God ontmoeten, where maybe we get a dream or a vision or a word into our life. waar we misschien een droom, een visie of een woord in ons leven But krijgen. fruit doesn't grow on the mountaintops. Maar fruit groeit niet op de I come from the bergtoppen. country of mountains. Ik kom van een land met bergen. Anyone been to the Swiss Alps? Is er iemand van de Zwitserse Alpen? It's a beautiful experience. Dat is een heel mooie But ervaring. there's no big harvest growing on the peaks. Maar er is geen grote oogst op de bergtop. All the fruit grows in the valley. Al het fruit, de vruchten groeien in de vallei. It's the same with us. Dat is hetzelfde met ons. Fruit grows in the valley of our life. Vrucht groeit in de vallei. And so the Apostle Paul was entrusted with this incredible mandate. Dus de apostel Paulus werd vertrouwd door God met een ongelooflijk mandaat. To take the good news of the gospel to Europe. Om het goede nieuws van het evangelie naar Europa te brengen. Just imagine that. Beeld je dat eens in. If you got that sort of mandate. Als je dat soort mandaat zou krijgen. You as a person, you as a couple, you as a church. Jij als een persoon, als een koppel, als een kerk. Super exciting. Super leuk. Just give me some little bit of freedom here to interpret what Paul was thinking. Geef me een beetje vrijheid om te proberen in te beelden wat Paulus was aan het denken. This is going to be awesome. Dit is gaat geweldig There zijn. is a harvest waiting in Europe. Er is een oogst die wacht in Europa. People are going to be waiting for this good news because it's good news. Mensen gaan wachten op dit goede nieuws, want het is goed nieuws. Right? That's normal. Ja. God gives us a word and we think, yeah. God geeft ons een woord en we denken ja. So let's just read a little bit about Paul's experience. Dus laten we een klein beetje lezen over Paulus zijn 2 ervaring. Corinthians 11:23. 2 Korinthe 11. He says, I have worked much harder, been in prison more frequently. Ik heb harder gezwoegd en heb vaker gevangen gezeten. I've been flogged more severely and been exposed to death again and again. Ik heb veel meer lijfstraffen ondergaan en ben vaker in doodsgevaar geweest. 5 times I've received from the Jews the 40 lashes minus 1. Door de Joden ben ik 5 maal met 40 min 1 zweepslagen gestraft. 3 times I was beaten with rods. Ik heb 3 maal met stokslagen gestraft. Once I was pelted with Ik stones. ben 1 maal met stenen bekogeld. 3 times I was shipwrecked. Ik heb 3 maal schipbreuk And I geleden. spent a day and a night on the open sea. En 1 keer heb ik een heel etmaal op zee rondgedreven. This is crazy. Dit is zot. Sometimes I have a bad day. Soms heb ik een slechte dag. Sometimes I want to give up. Soms wil ik opgeven. But if I read what Paul experienced, Maar als ik hier lees wat Paulus it ervaren heeft, makes me think my life is not so bad. dan denk ik eraan dat mijn leven toch niet zo slecht is. And so I can imagine Paul thinking, En ik kan me inbeelden hoe dat Paulus God, denkt. this is not what I said yes to. God, dit is niet waar ik ja op gezegd heb. You know? So the reality is, for us all, De realiteit is dat voor ons allemaal, we are all going to face surprises. dat we allemaal verrassingen gaan tegenkomen. Times and seasons and things where it's like, I was not expecting this. Dingen, seizoenen, tijden waar je zegt, dit heb ik totaal niet verwacht. God, this is not what I signed up for. God, dit is niet waar ik voor getekend heb. Yes, God, I do remember praying that prayer. God, use me. Ja, ik weet nog dat ik gebeden heb. God, gebruik mij maar. Anyone prays one of those silly prayers? Iemand dat gekke gebed al is gebeden. It's like, God, if you get me out of this situation, I promise you. God, als je me bespaart van die situatie, dan beloof ik God, dat. use me as you like. God, gebruik me maar zoals u wil. And then we experience this like, no, I didn't mean that. En dan ervaren we dat en dan zien we van, nee, dat bedoelde ik niet. So where does all this stuff happen? Zo, waar gebeurt al dit? It deze happens dingen? in between, In de tussentijd. on the journey. Op de reis. We've started, We zijn van start gegaan we haven't arrived. en we zijn er nog niet. Just imagine if Paul had given up.
Beeld je in dat Paulus opgegeven had. If I read what he experienced, Als ik lees wat hij meegemaakt heeft, I think I would have given up. dan denk ik zou opgegeven But hebben. imagine if he had given up. Maar denk er eens aan dat hij opgegeven zou hebben. Maybe we wouldn't be here today. Misschien waren we hier dan niet vandaag. That's the power Dat is de kracht of not giving up. van niet opgeven. And so sometimes the opposite happens from what we're expecting. En soms gebeurt het tegengestelde van wat we And verwachten. then there becomes a battle for our faith, our focus, our thanksgiving. En dan komt er een gevecht voor ons geloof en voor onze dankbaarheid. And we need to learn to wait. En we moeten leren not om te give up. wachten en niet opgeven. So here's a few thoughts for you today about life in between. En hier zijn enkele gedachten voor jou over het leven in de tussentijd. The first one is this. De eerste is dit. We need to learn to handle surprises. We moeten leren om overweg te gaan met verrassingen. The thing about surprises, Het ding van met verrassingen, I'm going to get deep. ik ga heel diep gaan. The thing about surprises, Lawrence, Hetgeen wat met verrassingen is that they're surprising. is dat ze verrassend zijn. You don't see them coming. Je ziet ze niet aankomen. It's different when you can see something coming. Het is anders als je iets aanziet komen. Sometimes you can look outside and you can see a storm is coming. Soms kijk je naar buiten en je ziet dat er een storm aankomt. Black clouds or a wall of rain which is coming towards you. Zwarte wolken of een regengordijn dat er aankomt. If you're sat in your garden or on your balcony, Als je in je tuin zit of op je balkon, you have time to respond. dan heb je tijd om te reageren. It's time to clear away the chairs, Tijd om de stoelen op te take ruimen, down the umbrella, de paraplu weg, de parasol wegnemen. because you can see that storm coming. Omdat je de storm ziet komen. If you don't, you're stupid. Sorry? If you don't, you're guilty. You're stupid. Oh, als je niet die dingen opruimt, But- dan ligt het aan jou, is jou de schuld. But the thing with surprises, you can't see them coming. Maar het ding met verrassingen is dat je ze niet ziet But komen. so you cannot prepare for them. Dus je kunt je er niet op voorbereiden. And at the same time, we can't live a life of fear. En op dezelfde, we kunnen ook niet een Of, leven van of angst leven. what may happen, perhaps. Wat misschien zou gebeuren, But we can learn to respond well, maar we kunnen leren om goed te reageren. so we don't give up Zodat we niet or opgeven get bitter of bitter worden or become cynical. of cynisch worden. You know, I've decided not to become a bitter, cynical old man, Ik heb besloten om geen cynische, bittere oude man te worden. which means this handsome young man. Dat wil zeggen dat deze knappe jonge man, Why are you laughing? Yeah, needs to protect his heart moet zijn hart beschermen and keep giving thanks, en dankbaar blijven. because bitterness and cynicism is not attractive on anyone. Want bitterheid en cynisme is totaal niet aantrekkelijk. So how do you manage the in-betweens, the journey in between, Dus hoe ga je om met de reis in de tussenin? between a dream and the fulfillment, Tussen de droom en de vervulling ervan. between a promise Tussen een belofte and seeing it come to pass? en die belofte We vervullen. have to learn to manage our own soul, Moeten we leren om met onze ziel om te gaan. manage ourselves. Om met onszelf om te gaan. You can be inspired by others. Je kunt geïnspireerd worden door anderen. I'm inspired by you. Ik ben geïnspireerd door jou. I'm inspired by the fact that you haven't given up and you've continued to believe. Ik ben geïnspireerd door het feit dat je door bent gegaan, niet op hebt But we gegeven. cannot borrow someone else's faith. Maar je kunt niet iemand anders geloof lenen. No one else gets to live your life, Niemand anders kan jouw leven leiden. which means I need to do the work to stay free, Dat wil zeggen dat ik het werk moet doen om to stay free, om vrij te blijven. to forgive, Om te vergeven. to stand up again, Om opnieuw op te staan. to continue to praise God. Om verder te gaan met God. Otherwise, the alternative, we reduce to a small, sad life. Het alternatief is dat we kiezen voor een klein, verdrietig leven. Does that make sense? Ja? You with me? Is dat logisch? You understand my English? Begrijp je mijn Engels? My Swiss English? Mijn Zwitsers Engels? All right. We need to learn to handle surprises. We moeten leren om met verrassingen overweg te gaan. The second thought of managing life in between is this. Het tweede gedachte over omgaan met het leven tussenin. We need to invest into relationships. We moeten investeren in relaties. I think you will not survive in between on your own. Ik denk dat je tussenin niet overleeft op je eentje. God's plan for your life is never alone. Gods plan voor jouw leven is niet in je eentje. It's always bigger than you.
Het is altijd groter dan It jou. always includes others. Er is altijd anderen bij betrokken. So whatever God's plan is for your life, Dus wat is Gods plan ook voor jouw leven whatever is, dream you have, welk droom je ook hebt, whether it's business, als het is iets zakelijks whether is, it's a ministry, als het iets rond bediening is, it always involves er others. zijn altijd anderen bij betrokken. And so together is really big for God. En dus samen is heel groot voor God. It's why the church, the body, is so important. Dat is waarom de kerk, het lichaam, zo belangrijk is. He's created us for family, Hij heeft ons gemaakt voor familie, for community. voor gemeenschap. And each one has a different part to play. En iedereen heeft zijn deel, zijn rol te spelen. One of the most beautiful things for me Een van de mooiste dingen voor mij as a pastor als een pastor, is when somebody says, als iemand zegt, I feel at home. ik voel me hier thuis. I found family. Ik heb een familie gevonden. My soul has come to rest. Mijn ziel is tot rust gekomen. We just had a lady join us. Er was een vrouw die bij ons She is bijgekomen is. originally from Colombia. Ze is eigenlijk van Colombia And she moved to Switzerland en ze is verhuisd naar Zwitserland. and got caught up in prostitution. En ze raakte verwikkeld in prostitutie. And somebody invited her and brought her to church. Iemand nodigde haar uit en bracht haar mee naar de And kerk. she wanted to get out, but she didn't know how. En ze wou uit dat leven stappen, maar ze wist niet hoe. And so she came En dus ze kwam and she was overwhelmed en ze was overweldigd. simply by the embrace, Gewoon door de genade, by the family, door de familie. by people showing interest. Door mensen die interesse toonden. And her message was, I found family. En haar boodschap was, ik heb een familie gevonden. God has given you the church as a community, as a family. God heeft jou de kerk gegeven als een gemeenschap, als een familie. Some time ago, I had the opportunity to visit Auschwitz. Een tijd geleden heb ik de mogelijkheid gehad om Auschwitz te bezoeken. And I don't know whether you have visited one of those camps, Ik weet niet of je een van die kampen ooit hebt bezocht, but it's an incredibly moving experience. maar het is een heel emotionele ervaring. And you cannot visit a place like that and not be touched. En je kan niet zo'n plaats bezoeken en niet aangeraakt zijn. But one of the things that really impacted me Maar een van de dingen die een impact op mij gemaakt heeft in Auschwitz in Auschwitz was suddenly this thought was opeens die gedachte of their or understanding of their strategy. was dat ik ineens begreep wat hun strategie was. Prisoners would arrive on these mainly by carriage, by train carriage. Gevangenen kwamen aan, hoofdzakelijk in treinwagonnen. They would unload them from these carts, Ze werden van die wagons afgehaald. and two things would happen immediately. En twee dingen gebeurden onmiddellijk. Your name would be taken from you, Je naam werd weggenomen and a number would be stamped upon you. en een nummer werd op jou geplakt. And secondly, you would be separated from your En family. het tweede is dat je gescheiden werd van je familie. And suddenly I began to think, En ik begon te denken, this is the strategy of the devil dit is de strategie van de duivel. today. He wants to take your name away from you. You don't know who you are. Hij wil je naam wegnemen, je weet niet meer wie je bent. You don't know your Je identity. weet je identiteit niet meer. You believe a lie that it doesn't matter, you're just a number, you're just another person. Je gelooft een leugen, je bent maar een nummer, iemand anders. And he wants to separate you from family. En hij wil je scheiden van familie. Physical family, Fysieke familie, but also church family. maar also kerkfamilie. And so we need to invest into Dus relationships. we moeten investeren in relaties. So we're not isolated. Zodat we niet geïsoleerd So we zijn. don't spend our life in between alone. Zodat we niet in de tussentijd alleen zijn. Again and again, Paul mentions by name those that helped him. Opnieuw en opnieuw vernoemt Paulus bij naam degenen die hem geholpen hebben. And when you're hit by a surprise, En wanneer er een verrassing komt, in other words, when the crap hits the fan, ja, wanneer, yeah, you get the kind of general gist. When the poop hits the fan, ja, wanneer het helemaal losbarst, you don't want to be scrolling through your contact list wondering who you should call. dan op dat moment wil je niet door je contactlijst moeten gaan en je afvraagt wie ga je contacteren. You need names. Je hebt namen nodig. There may op dat not be moment. many, but you need En er zijn er some misschien niet names. veel, maar je hebt namen nodig. in That zo'n when you geval. go through a dark season, I can call Yannick. Als ik door een moeilijk seizoen ga, dan kan ik Ed bellen. I know who to turn to say, help, pray with me. Ik weet naar wie ik me kan keren om te vragen, bid voor mij. Does that make sense?
Is dat logisch? How do we manage life in between? Hoe gaan we om met het leven? We need to learn tussentijd? to handle surprises. We moeten leren omgaan met verrassingen. We need to learn to invest into We moeten relationships. leren om te investeren in relaties. And then we need to look back and remember. En we moeten terugkijken en herinneren. One of these, I think. We need to learn to look back and remember. We moeten leren om terug te kijken en te herinneren. Thank God. We need to remember what God has done. We moeten terugdenken aan wat God gedaan heeft. As the people of Israel crossed over from this in-between time, Als toen het volk van Israël de overstap maakte in dat tussentijd, into the fulfillment, in de vervulling, God spoke to Joshua God sprak tegen Joshua in the midst of this miracle moment in het midden van dat and wondermoment. said, take 12 stones from the bed of the Jordan En hij zei, neem 12 stenen van de rivierbodem and build an altar. en bouw een altaar. It's a kind of a strange thing. Het is een heel vreemd They were iets. just in the midst of this breakthrough moment. Ze waren in het midden van dat doorbraakmoment. Why bother with 12 stones from the bed of the Jordan? Waarom moet ik me nu gaan bezighouden met 12 stenen? But he says, when you get to the other side, Maar God zei, als je aan de andere kant komt, build an altar bouw een altaar. of remembrance. Een altaar van herinnering. So when you look back, Dus als je dan terugkijkt, you will remember the miracle. dan zul je je herinneren aan dit wonder. Just after that miracle, En dan net na dat wonder, they faced Jericho. dan kwamen ze Jericho tegen. It's amazing how quickly we can forget. En het is zot hoe snel we vergeten. Something new takes us by surprise in our life. Een nieuwe verrassing komt. We get a doctor's report, we lose a job, something happens. Nieuws van de dokter of een job of iets anders. And we can be overwhelmed by this new challenge. En we kunnen overweldigd zijn door die nieuwe uitdaging. What do we need to do? Wat moeten we doen? We need to look back We moeten terugkijken and we need to remember en ons herinneren. God brought us through. God heeft ons He doorgehaald. provided. We hebben overleefd. He did this, he did Hij that. heeft dit gedaan en dat So when gedaan. we look back and face the giants, Dus als we terugkijken en de reuzen komen, we don't know how, weten we niet we don't hoe, know when, weten we niet but wanneer, there's a confidence in us, he will. maar er is een zekerheid in ons. Hij zal het doen. So we need to look back and remember. En we moeten terugkijken en ons You need to herinneren. build an altar of remembrance in your life. Altaar bouwen van herinnering. Maybe when you go to school tomorrow, Misschien als je naar school gaat you go morgen, to work. als je naar het werk gaat morgen. What did you do yesterday? Wat heb je gisteren gedaan? I started building an altar. Ik heb een altaar beginnen bouwen. What? Wat? We need to build an altar. Een altaar It's bouwen. so powerful. Het is zo krachtig. And this is what happens. En dit is wat er gebeurt. What has God done? Wat heeft God gedaan? Can't really think of anything actually. Sorry? I can't really think of anything. Ik kan niet aan iets denken wat God gedaan And heeft. yeah. Ah ja. And you write that down. En je schrijft het op. And then something else comes to En mind. dan komt er weer iets. And something else comes nog to iets. mind. And something else comes to nog mind. iets. And faith En geloof. gets strengthened in you. En sterkt aan in jou. So when you look at a challenge, Dus als je naar een uitdaging kijkt. there's a confidence in you. I don't know how, but I will. Er is een vertrouwen in jou. Ik weet niet hoe, maar ik zal. You need to build an altar Je moet een of altaar bouwen remembrance. van herinnering. And the last thing today, En het laatste van vandaag. we need to choose not to quit. We moeten ervoor kiezen om niet op te geven. We all at different times want to quit. Op alle tijden, op verschillende tijden willen we But I allemaal want wel to eens stoppen. speak this verse over your life Maar ik wil today. dit vers over jou uitspreken. It says this, being confident of this, Dit staat er, ik ben ervan overtuigd. that he who began a good work in you, Dat hij die dit goede werk bij u begonnen is. that he who began a good work in you, Yannick, Dat hij die dit goede werk bij u uit begonnen is. that he that began a good work in you, Dat City hij- Life Church, Die dit goede werk bij u, City Life Church, begonnen you can is. speak it to yourself, Je kunt het naar jezelf you can uitspreken. speak it to others, Je kunt het over anderen but uitspreken. he who began a good work in you will carry it on to completion. Maar hij die dit goede werk bij u begonnen is, hij zal het voortzetten tot het voltooid is. Amen. Amen. The good work that God has werk. begun in you, he will bring to completion. Het goede werk dat hij in jou begonnen is, zal hij tot voltooiing brengen. Can we stand together? Kunnen we samen staan? It's a strange
story Dat is een gek verhaal. where Pharaoh tried to kill Moses. Waar de farao Mozes wou He doden. tried to kill all the young children, all the young boys. Farao wou al de jonge jongetjes vermoorden. Pharaoh wasn't afraid of the babies. Farao was niet bang van die baby's. He was afraid of who they would become. Hij was bang van wie ze zouden worden. Herod wasn't afraid of baby Jesus. Herodes was niet bang van de baby Jezus. He was afraid of who he would become. Hij was bang voor wat die baby zou worden. And so, I wonder what's in the room. En ik vraag me af wat hier aanwezig is. The devil is afraid of who you will become. De duivel is bang van wie je gaat worden. He's afraid of what City Life Church here will become. Hij is bang van wat City Life Church hier zal worden. So I wonder what there is for dreams and visions in the room. Ik vraag me af wat hier van visies en dromen For potential. is. Van potentieel. For businesses. Voor zaken. For solutions. For oplossingen, creativity. Creativiteit. For ministries. Voor bedieningen. For other churches. Voor andere kerken. I wonder what there is. Ik vraag me af wat hier aanwezig is. I just want to pray. Not for who you are, but for who you will become. Ik wil bidden niet voor wie je bent, maar voor wie je zal worden. Can we close our eyes? Kunnen we onze ogen sluiten? Father, just thank you Vader, ik dank u for everything that you've done voor alles wat u gedaan heeft in our lives, in onze levens, but also in this church. maar ook in deze kerk. And God, I pray that we would be a people. Maar ik bid dat we een volk zullen zijn, We would be families. dat we een We would familie be zullen zijn, couples. dat we koppels zullen zijn, We would be individuals dat we individuen zullen that zijn, handle the in-between well. die goed om kunnen met het God, tussenin. that we would have our altars of remembrance Dat we built onze up. altaren van herinnering gebouwd zullen We hebben. would have our relational networks in contact. Dat we een relationeel netwerk in plaats hebben. God, I just thank you Vader, ik dank u for that which you've spoken, voor hetgeen dat u for gesproken that hebt, which you want to speak voor hetgeen dat u wilt spreken, into individuals' lives here hier in individuele leven and into this house. en in dit huis. May it grow, may it flourish. Dat het mag groeien, dat het May mag we become bloeien, everything that you've thought of and promised. dat het alles mag worden wat u beloofd heeft. May we handle the in-between Ik bid dat we goed kunnen omgaan met de tussentijd. in Jesus' name. In Jezus' naam. In Jesus' name. Amen. Amen. Are we going to sing? I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. Oh, I am who you say I am. Yes, I am who you say I am. The sun sets free, always free indeed. I'm a child of God, yes I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God, yes I am. With arms held high, Lord, I give my life, knowing I'm found in Christ, in your love
We hadden een super boodschap over de tussentijd. Bedankt Ed, bedankt voor die boodschap om ons toe te spreken als kerk, om ons te bemoedigen als kerk. Dit is zo ongelooflijk en ik ben zo dankbaar voor Ed om hem in ons leven te hebben, maar ook in het leven van onze kerk. Dat is zo belangrijk om invloedrijke mensen te hebben die ons ondersteunen, ons bemoedigen. En daar ben ik heel dankbaar voor. En we gaan verder in aanbidding in dit moment en daar straks had ik al vermeld dat Jezus 2 pijlers meegeeft van dat nieuwe leven. En er is nog een derde pijler in die preek. In Mattheüs 6 kun je dat opzoeken. En dat is de pijler van vrijgevigheid. Hij zegt, het nieuwe leven dat ik ben komen inluiden, dat nieuw koninkrijk, is een koninkrijk van vrijgevigheid. Een leven van geven. Die 3 pijlers, bidden, vasten dat we nu een plaats geven en vrijgevigheid dat we iedere week een plaats willen geven. Dit is niet gewoon iets wat we elke week weer moeten doen. Nee, dit is wie we zijn als christenen. We zijn vrijgevig, zodat we als kerk een verschil kunnen gaan maken in de stad. In de gevangenis waar we gaan, de dingen die we doen met Gerard, de dingen die we doen voor het CAW, voor het verschil dat we maken in levens van mensen die het moeilijk hebben hier in ons midden. En dit is wat we doen als kerk. Maar dit is vooral ook wie we zijn. Dit is dat nieuw leven dat Jezus heeft ingeluid. Dat we geven, dat we vrijgevig zijn. En we zeggen het vaak, als je hier te gast bent, voel je je niet verplicht. Laat het moment aan jou voorbij gaan. Maar als dit jouw kerk is dit het moment dat je kan geven online, via de QR-code of de overschrijving. Vader, we zijn zo dankbaar voor een vrijgevige kerk. We zijn zo dankbaar voor een kerk die stappen zet om een verschil te gaan maken in onze stad en in ons midden hier. Vader, we bidden dat u een zegen over al die dingen geeft. Dat we ook nog beter voor mensen kunnen gaan zorgen. Nog meer een verschil kunnen gaan maken in onze stad, in onze mooie stad Leuven, in ons mooie land hier. Vader, we danken u voor Ed die hier bij ons was. Ik bid dat dat woord vrucht gaat dragen in ons. Dat we mogen investeren in relaties, dat we ervoor mogen kiezen om terug te kijken, dankbaar mogen zijn. En die punten die u genoemd heeft, Vader. U bent goed, u bent hier. Ik bid een zegen uit over onze week die we tegemoet gaan. Dat het niet gewoon iets van hier zondag mag blijven, maar dat we u mogen ervaren doorheen de week. Ja, dank u voor wie u bent. In Jezus' naam. Amen. Hey, ik wil je nog meegeven. Er zijn zoveel volgende stappen die jij kan zetten in je geloof. Volgende week hebben we een doopdienst. We gaan 3 mensen dopen. Er wordt een ongelooflijk feest. Maar als jij zoiets hebt van, hey, dit is misschien wel iets voor mij. Please, spreek ons aan. Spreek ons aan. De doop is een startschot van een leven met God. En dit is misschien iets voor jou, een volgende stap die jij kan nemen. In het najaar starten we met Alpha Prayer. Dat is een soort cursus over gebed, waarin we gaan bijleren over gebed. Als jij daar zin in hebt, neem die volgende stap. Misschien is jouw volgende stap een connectgroep of een team. We staan met open armen klaar. We willen jou graag verwelkomen in onze familie, in onze kerk. Er is altijd plaats voor iedereen. Zoals we gezongen hebben, zoals Ed verteld heeft, is er altijd plaats voor iedereen. We zien je zelfs bij de koffie. Loop niet weg. Er is koffie, er is lekkers voor iedereen. Dus loop niet weg. We willen je spreken, we willen je leren kennen. We willen voor jou bidden. En dan zien we jou zelfs daar. En worship, geef er een lap op. Dan gaan we er nog uit met een knaller. De strijd ziet u overwinning. Als ik alleen maar een berg zie, ziet u die berg verzet. En als ik door een diep dal ga, troost u mij met liefde. Want ik heb niets meer te vrezen, ik ben veilig Heer met u. Wanneer ik strijd, dan strijd ik geknield, met mijn handen omhoog. O God, de strijd behoort u toe, en elke angst leg ik voor u neer. Ik zing heel de
Als u voor mij uitgaat, wie houdt mij dan tegen? Want Jezus, er is niets onmogelijk voor u. Als ik alleen maar de as zie, ziet u de schoonheid. Als ik alleen maar het kruis zie, ziet u het lege graf. Wanneer ik strijd, dan strijd ik geknield met mijn handen omhoog. Oh God, de strijd behoort u toe en elke angst leg ik voor u neer. Ik zing heel de nacht, oh God, de strijd behoort u toe. Machtige redder, u leidt ons verder. Ja, niets of niemand is gelijk aan onze God. U straalt in het donker, u heeft overwonnen. Want niets of niemand is gelijk aan onze God. Machtige redder, u leidt ons verder. Ja, niets of niemand is gelijk aan onze God. U straalt in het donker, u heeft overwonnen. Want niets of niemand is gelijk aan onze God. Kom aan. Machtige redder, u leidt ons verder. Ja, niets of niemand is gelijk aan onze God. U straalt in het donker, u heeft overwonnen. Want niets of niemand is gelijk aan onze God. Wanneer ik strijd, dan strijd ik geknield met mijn handen omhoog. Oh God, de strijd behoort u toe en elke angst leg ik voor u neer. Ik zing heel de nacht, oh God, de strijd behoort u toe. Oh God, de strijd behoort u toe. Wat fijn om hier samen de zondag te beleven. Geniet nog lekker in CLC Café na en hopelijk tot volgende week.